Wat een bevrijding. Overal stinkende kadavers. Overal geblakerde tanks en legerwagens. Overal weggeworpen uitrustingstukken. Overloon, dat bestaat niet meer. ...5 mei 1945. In de door strijd getekende bossen aan de Kleffen lopen overloners J. Jansen en Harry van Daal elkaar tegen het lijf. Tussen de ontwortelde bomen en het achtergelaten oorlogstuig gaat het gesprek al snel over het op dat moment kersverse nieuws. De Duitse legers in Nederland hebben zich overgegeven. Eindelijk, Nederland is vrij. Te midden van de puinhopen rondom zijn dorp ontstaat een idee bij Van Daal. Deze verschrikking mag immers nooit meer vergeten worden. Harry van Daal, inwoner van Overloon en ambtenaar bij de toenmalige fusiegemeente Vielingsbeek en initiatiefnemer van het Oorlogsmuseum Overloon. In de jaren 30 bezocht hij de slagvelden bij Ypres in België en aanschouwde hij met eigen ogen welke gruwelijke sporen de Eerste Wereldoorlog in het landschap had nagelaten. Het maakte diepe indruk op hem. En nu was zijn eigen dorp net zo'n desolate puinhoop. Daar moest een museum komen. Niet alleen om de slag bij dat arme Overloon te herdenken, maar ook de Tweede Wereldoorlog in algemene zin. Niet om oorlog te verheerlijken, nee, het tegendeel. En hij maakt er werk van. Al 2 dagen later, op 7 mei 1945, wordt de eerste vergadering belegd. Burgemeester Jans en pastoor van Boxtel tonen zich enthousiast. En op 31 juli wordt er een stichting in het leven geroepen. De ceremonie vindt plaats in de ruïne van het klooster in Overloon. Er wordt geld ingezameld bij de inwoners van het dorp. Ondanks de heersende armoede en het gebrek aan, vrijwel alles, wordt op gulle wijze geld beschikbaar gesteld voor wat Oorlogsmuseum De Kleffen moet gaan heten. 30 Londers leggen geld in, allemaal een paar gulden per persoon. Een flink bedrag voor die tijd en voor de omstandigheden. Ook wordt er 14 hectare beschikbaar gesteld van het voormalige slagveld, het huidige museumpark. Britse tanks slepen voertuigwrakken uit de omgeving van het dorp naar het toekomstige museumterrein. Good riddance, zullen de Tommies gedacht hebben. Dan hoeven wij die dingen tenminste niet meer op te ruimen. Zo begint de collectie van ons museum. Letterlijk met de rommel die er na de slag was achtergebleven. Kleiner materieel en handwapens worden ondergebracht in een houten barak. De voertuigen en kanonnen blijven buiten in het park staan. Op 25 mei 1946 is het dan zover. De Britse generaal Lechmere Gordon Whistler, commandant van de troepen die Overloon ruim 1,5 jaar daarvoor bevrijd hadden, verricht de opening van Oorlogsmuseum Overloon. Het eerste museum over de Tweede Wereldoorlog in West-Europa. Prinses Juliana bezoekt het museum in juni 1946. En ook in de jaren daarna weet het Koningshuis met regelmaat de weg naar het museum te vinden. Voor allerlei herdenkingen en meer feestelijke gebeurtenissen. En in de tussentijd verandert het museum. Come gather around, people, wherever you roam, and admit that the waters around you have grown, and accept it that soon you'll be drenched to the bone. If your time to you is worth saving, then you better start swimming or you'll sink like a stone. For the times they are a-changing. En Harry
Van Daal, die de publiciteit schuwde, blijft zich op de achtergrond voor het museum inzetten, als secretaris van het bestuur. Voor zijn inspanningen ontvangt hij onder meer het Duitse Bundesverdienstkreuz en wordt hij ridder in de Orde van Oranje-Nassau. Hij neemt in 1984 afscheid van het museum en verdwijnt langzaam nog verder naar de achtergrond. Harry overlijdt in 1989. Af en toe hebben we het er wel eens over. Wat zouden de stichters denken en vinden als ze vandaag de dag naar het museum zouden kunnen kijken? Wat zou Harry van Daal vinden? Zou hij ooit gedacht hebben dat zijn museum 75 jaar later een fietsbrug zou hebben? Een evenement als Militrek zou organiseren? Of Museum in het Donker? Dat dezelfde tanks die hij in 1945 uitgeschakeld in zijn woonplaats zag staan, nu nog altijd een centrale plaats in het museum in zouden nemen, om de herinnering aan de verschrikkingen van oorlog levend te houden. 75 jaar, een bejaard museum, maar geen verjaarde boodschap. Vrijwel alles is anders dan in 1946, behalve onze locatie en een deel van onze collectie. Wat echter hetzelfde is gebleven, is onze boodschap. Oorlog hoort in een museum. En dus niet daarbuiten. Niet in grote, maar ook niet in kleine vormen. Opdat wij niet vergeten. Maar misschien vooral ook, want dat klinkt net iets minder passief, opdat we blijven nadenken. Opdat we naar elkaar blijven luisteren. En opdat wij ons blijven inzetten om een ooit duur en zwaar bevochten vrijheid te behouden.